Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom terug bij een nieuwe Adventure with Boyke. Vandaag zijn we bij mijn tante, bij tante Lisbeth. En we gaan lekker koken op de chulha. Weet je nog, een tijdje terug hadden we een chulha gekocht. En daar hebben we nog niet echt lekker op gekookt. Maar vandaag heeft tante tijd gekregen. En wij gaan dus vandaag lekker koken op de chulha. Dus ja, ik zou zeggen, laten we samen gaan verkennen hoe tante gaat koken. Het lijkt me erg leuk om jullie te laten zien van hoe en wat. Hey, kijk nou wie er ook is. Hey, Barkafai, alles goed? Goedemiddag. Goeiedag. Hoe gaat ie? Je bent weer bezig? Ja, tuurlijk, ja hoor. Ja. Heel veel van het barbecue af, mijn neef. En, Valt dat mee hoor. Ja? Oké. Nou, aan hem de eer om het aan te steken. Nou, dat Hij vind ik heeft, wel. hij heeft een heel mooie, dit is de chulha dan. Dat tafeltje heeft hij zelf gemaakt van RVS. Hij is echt heel handig. Dus ja. Ik ga hem even nu even aansteken, of niet? Ja. Nou, er liggen van die briketten erop. En Dus ik ken nog wat meer. Eentje van. Heel Amsterdam weet nu dat we hier de chulha aan het aansteken zijn. Allemaal in haar tuin. Nou, een hele mooie vijver. Met waterlelies erin. Kijk. Het is echt een heel mooie waterlelie. Ziet u dat? Toen ik bij mijn nani ging. En die had een soort paan achter bij haar thuis. En dat was altijd leuk dan. We waren klein en ja, we mochten niet te dichtbij komen, want anders zouden we in het water vallen. En dat vindt mijn moeder niet leuk natuurlijk. Dus ja, dus dit moet me echt denken aan vroeger een beetje. Ja, ik ben nu bij mijn mozi dan en dit moet me echt denken aan vroeger. Een beetje terug in bij mijn nani-nana of bij mijn adi-adja was. Ja. En dan hadden ze ook altijd achter op het erf. Hadden ze een paan, wat ook met vissen. En dan hadden ze ook een moestuintje erachter. Ja, dit moet me echt denken aan vroeger. Ja, zeker. Ja. En wat heeft u allemaal geplant? Soepgroenten hebben we gisteren allemaal geplukt. Ja. En dat is taierblad, Taierblad, ja. taierblad, bitawiri. Bitawiri. En dat is karemoa. Krema kebahaji. Karemoa, ja. Ja. Zei dat die Indonesiërs zijn dat Cancun. Ja. En sommigen zeggen dagublad. Dagublad, ja. Ik ken het als dagublad. Ja. En dit dan? Wat is dit? Dat is poi. Poi. En wat is poi dan? In het Nederlands? Nee, een soort, als je dal maakt, daar zit een paar bladen. Oh, een soort spinazie. Ja, een soort spinazie. Ja, oké. Oké. En dat zoekgroenten. Oh ja, Afrikaantjes, ja. Oh, chrysanten, dat is wel een grote boom. Dit is je tante heeft geplant. Ja? Ja. Okay, nou, leuk. Dat is ook een soort chrysante. Ja? even een dingetje erop gooien. Zo, ga je mais in. Zo'n meisje af, hij glimt helemaal. Ja, dat is een. Ik zet ook altijd peper, maar. Hebben ze knoflook ingestoken? Ja. Ja, heb ik gedaan. Dat moet snel zijn, want dan wordt het een beetje verbrand hier helemaal. Ja, er is nog eentje, hè? Dus ik breng nog eentje. Geen hakken. Gaat het niet rollen? Nee, hè? Is een beetje schuin, hè? Of niet? Ik weet het. Er is nog eentje. En wat is dat? Dit is knoflook en Ja. schil. Ja, en dan? En dit geeft ook smaak aan je gerecht. Oké. En ik hierin zetten. Ja, zo.
Kom op, dat bedoel ik. Ja. Oh, dat wordt mooi bruin. Oeps. Lange vork. Ja. Er zijn er maar 3 over. Ja. De ene is al klaar. Speciaal. Nou, wat ben je aan het doen? Schoonmaken. Ja. Oh. Het is wel veel werk, hè? Nee, man. Nee. Maar is het wel lekker? Jawel. Maar eigenlijk moeten we met ijswater in het ijswater zetten. En dan wordt het in een snel schoon. Oh, oké. Weet je dat? Nee. Nee? Oké. Ja, ik leer ook heel veel van Mobhoji. Ja. Ja? Ja. Was u Ik heb van Maji geleerd. van je Aji en vanaf hoe oud was je eigenlijk toen je begon met of leerde met koken? Ja. 10 jaar. 10 jaar, zo. Ja. Dus al die jaren ervaring. Ja. En wat weet u nog wat het eerste gerecht was die u ging koken dan? Zo. Ik denk een aloo terkari. Hallo terkari. Gebakken aardappel. Geen Peper en zout. oh, geen eieren of zo, geen Nee. spiegelei of zo. Nee. Of water koken. Nee. Nee? Nee. Nationale drinken staan anders koffie. Hoji. Ja, weet ik niet. Ja, maar wat ik geleerd heb is eigenlijk, of wat ik gezien heb dan toen ik daar was, dat ze gewoon koffie zwart drinken ze niet. Ze drinken allemaal Met melk. Ja, met melk. En dan maken ze, eerst melk warm en dan pas de koffie. Oh, oké. Ja, Oploskoffie, hè? ja, dat is koffie, ja. Ja, ik heb daar nog niemand gezien met een echte koffiemachine. Nee, Ja, maar nu wel hoor. nu zal het wel zijn, ja. Maar toen niet. nu is hoor, het modern. Nee, vroeger niet. Toen was het allemaal oploskoffie. Kijk, zo is het. Ik zet het dan altijd in een stamper of in een vijzel en dan ging ik het doen. Ja. Oh nee, dit is ook goed. Zo kan je ook doen. Ja, zo leer je toch van elkaar. Ja, Klaar voor in? Oh, kijk mensen, Ben je klaar voor in hier? Mozi is er, tante is er helemaal. Tante, we zijn helemaal klaar. Helemaal klaar. Helemaal klaar. Helemaal. Helemaal klaar. Nou, mag je dit op die dingen zetten? Koolpatu of wat dan ook, ik weet niet. Chula. Chula. Ja. Maar tante, zo meteen gaan al die eten erin zwemmen in olie. Wat zei je? Gaat het niet zwemmen dan in olie? Nee, nee. Nee. Maar wat gaat u maken dan? Wat gaat gaan we u? maken? Het kabeljauw kuitjes. ja. Ja. Oh, dat is lekker. Ja. Oh, kijk. En wie heeft dit gevangen dan? Pardon? Wie heeft dit gevangen? Dit is Heb jij gevangen? Wat is het? Kip? Nee, Nee. Indra heeft het schoongemaakt. Ik niet? heb je niet gevangen? Nee. Oh, ik dacht misschien ben je naar Noordzee geweest om te vangen. Wat is het dan? Kuit? Ja, van kabeljauw. Oh, We dat hebben van heb ik Zaandam op gekregen. de markt gekocht. Oh, doe maar. Wat zo? Oh, ik weet niemand die op de stad in Zandam woont. Ja. En niet goedkoop. Als het goed klaar maakt, is het heerlijk. Maar daarom gaat, En masala is ook lekker, hè? maar daarom gaat tante Ja, klaarmaken. masala heb ik. Ja, toch in? En masala is ook lekker. Dames en heren. Gegeten? Altijd. Lekker Dit hè? is van je eigen lekker. tuin tot dan? Ja, achterop. Ik heb ook een balkon hè. Daar loopt niemand, alleen ik. Oh. Dus dan een paar keer heb ik voorgezet. Iedereen om wie langs gaat, 1. En die andere gaat ook 2. Zeg nee. Want er blijft niet veel meer over dan. Kijk, daar heb ik beneden ook eentje. Als iedereen 1 of 2 meeneemt, dan blijft niet veel Ja. over.
कितना मुझे खिलाना En nu gaan we masala inzetten. या En mag het nog uit voor masala kanten? Maakt niet uit. Maakt niet uit. maakt niet uit beta masala zijn masala alleen maar geur hè Ja, en smaak. smaak valt niet En tante, vanaf hoe oud, of toen u, hoe oud was u aan het alles roti goos roti ja goos. bara Ja? kleintjes chips en hoe dat ding hoe heet dat ding Bron. ja bron salam een klein stukje salam ook Goed, gelukkig. ja Kijk, deze masala is helemaal niet goed. Niet goed? Vraag me hoe. Ja, hoe dan? De kleur is niet zo helder. Ja? Oh, het is toch wel. Ja. Weet je? Suriname, daar hadden wij heel veel hout, hè? Droge hout. Ik vind deze chulha. Ja? Je moet dingen een bepaalde verhia hiervoor hebben. Ja. Op deze chulha. En dit is helemaal dun. Dun, ja. Daarom. Vandaar dat hij zo snel wordt warm. Precies, ja. बरसे लगे तो बाका करे धीरे कर Nou, we gaan het meemaken. En als het niet lekker is, bij wie kan ik het plakken indienen? Nee. Uit Curaçao hebben we gehaald, hè? Je moet het sneller. Wat is dat? Dat is fruit. Ah, ja. Bamboesteen. Lekker. Stefan de Bois is zijn naam. Het is een beetje zoetzuur. Dat is heerlijk. Wil je proeven? Zijn naam. ya sana में हुए rambutan ya Zijn naam Oh, jee. met Ibois hè. Haal dit. Rambutan. Haal dit. En hij heeft geen pet, hè? Nee, हम जाई पकासी Bangkok और हुआ lekker zoetzuur. मलेशिया तो खूब Ja, खाई dat zeg ik. Met dat cacao. Het heeft wel pit. Ja? Pet hè, ha, pet er. Wil je meer? Nee, dankjewel. Doe je dat? Zo maak je viskaart klaar. Nee, tuurlijk Geen niet. water, Nee, geen water. geen surwa. Nee, dit moet je droog eten. Dit moet je droog eten en dan met kaas. Een vis zwemt toch? Nee, dit is geen vis, dit zijn eieren. Weet je wel? Kopenama punten. Ja, dit zijn eieren. Van welke district ben jij? Ik ben van district Paramaribo. Ja, nou ik ben van Toetonnelaan. Kijk, alle. Die आई तक टुकड़ों में जाए टिकर बांध छूटे आज Boro bij Lima. 11 jaar zijn Voor mij was het. Nee, dan. Dikkelijk? Kijk, zo hoort het te zien. Zie je? Zo moet het eruit zien. Kijk. Mooi goudbruin. Nee, nog een beetje. Maar die grote stukken, die moeten ook een beetje mooi bruin zijn.
वो आधा काम करके छोड़े Dat wordt lekker. En als het dan zometeen, kijk, zoals nu, dit is gaar. En dan ga je dit zo snijden. En dan gaat alles mooi trekken. Die grote stukken, zeg maar. Maar die kleintjes hoeft niet. अब ना ये बहना आधा चूर गए हैं तो oma चलो Kijk. तो देखे कैसे चूर गए Ja. En dan gaat die jus van de... वो तो ची है ये ना है Jawel. शुरू ना रही Shake, shake. ग्रो Moet je shake. वो zo doen En omdat je hoort dat hij aan het schieten is, dan weet je dat het al gaar is. या Kijk. सफेद अंडा Ja. अंडा में अंडा सफेद हो En voornamelijk met die grote, kijk die moet nog, kijk deze is al mooi gaar, ga je zien. Zie je? Kijk. En deze moet nog eventjes, daarom moet je blijven draaien. En als je het nog mooier wil doen, als je het nog mooier wil doen, dan doe je het zo. Kijk, dan blijft hij ना zo. मत तो उगोला वाला हाँ Die kleintjes is geen probleem. हो Het gaat puur om die grote stukken. दुई रकम के रहे वो झोरवा वाले रहे जो मछली ग्रो करके बेचे है ओकरे लगे किनी है तो ऐसने पाइए अब जो मने पुरान उरान हो जाए तो फूट न जाए तो वो दूसरा रकम रहे एक ऐसे ही अरबा का कंदा रहे हम जान ला कि खड़े खड़े हम भी खाली बनाए एक गाय कितनी एक गाय में बोले हमें वो मन दारू डाल दे थोड़ा बोलती से उल्टी तो ना खाई Sowieso. दो तीन जना आज जनिया के बना बाद ना है वो पाउडर ले रहे हैं तब के बाद देखिए Tante Lisbeth, die Charlotte kunnen er een beetje eroverheen. रेशमा चलो वाला तो मन दे ये भरवा दर खाएगा के जाए तब कच्चे थोड़ो के खा दो तनी मोटा काटा ले हम तो बैठेगा ना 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 Ik lekker hem kieuwen, je vet wel, omdat het heer was. तेरो अपनी ले सो Ja, देखिए मां का खयाओ alsjeblieft aan. zo dank je के मन में Hier een beetje jus erbij. Hallo? Nee. Ja, tuurlijk. Zo eet je. तो दरुआ कहां बा वार इज Chicken, dit is chicken hang en dan Ja, chicken. Moet je even kijken of het goed is. Moet je even और proeven. hè? इतना जबरदस्त और ये खुलाता है Proef maar even. एक हो जाए सा अरे कॉल मतलब बहुत छोटा छोटा है भाई वाह खूब अंदो के नहीं गए ये हम है देख बिलारी ये अपने उज्जर बिलार है ना बिलारी बड़का बिलारी है ये ना है यहाँ पर कई गो है En hoe vind je het? यहाँ के ना बिलार भी मछली पकड़े हैं ट्रेन में हम लोग के ट्रेन में या इसको इतने इतने काटबा Ga je maken? De Je eet oma het voor ke- het eerst na 84 jaar, hè? या बहेरदर बोले हुआ 105 jaar? ik ben 80 बोले hoor ये सब Nee, je मूस mag खा है ओ हाँ बोले नहीं तो मूस En dat is goed. ए दे देना करवा Moet ik zetten? Een paar stukken? हल्फा हल्फा Goed, en? Deze hier. ऐसे कर दिए पूरा Ja, is lekker. Ja? लेकर तो दे दे lekker बराबर है इसे Riz. Ja, wat proef je dan? Wat proef je? Wat proef Riz, je? koelkast Wat met een proef keer je? lemmetje aan. Laat die maar. gewoon vers Meer niet. vers Dus ik kon eigenlijk net zo goed. Dus we konden eigenlijk net zo goed vis eten. ja maar dit is een beetje anders Dit is exclusief. जाने कैसे लगे स्मकवा zo जैसे Haal ओली die, शादी haal die ding. lemmertje मांगे Ja, हैं ja. lemmertje proef als olie sardine zegt tante या उसे कुछ मांगी से lemmertje मांगे Yes, mango hier. proef jij ook dan dan ga je oh de अभी वो मांगो का Koelkast moet ik je. Kijk wat meer. oh कोई बात ना है dat is wel lekker सबके नाते 2, का ना 3, 4, maar een beetje lemmertje moet 5, het 4, zijn. 5, 6. Of niet per se. nee नहीं Nee. en daal met daal मतिया रहा ना देखी तो दारो oh हाँ दे दे proef कर Maar Maripel na ba? Madam. खा लो अंदर से आ दे Una kijk dan. देखी तो Let's weer proeven. या दे दे Moet je proeven? ना खाइले कबाब है वा Hou je aan, hè?
Nou lieve mensen, de kabeljauwkuit is klaar. Het is lekker droog gebakken in curry. Dus ja, ik ben benieuwd hoe het smaakt. Het ziet er heel lekker uit. Het ruikt ook heerlijk. Dus dat wordt zo meteen smullen. En wie wil meedoen, is welkom. वहाँ पर चढ़ गए हैं